wat je bent, is slechts informatie. Dingen in je opnemen, weten, kennen, kennis. Dat is wat je bent. En hoe kom je daar vanaf? Sowieso niet meer letten op negatieve dingen. Die trekken je mee. Er wordt steeds meer ik verhard in je. Weerstand. En daar houdt het ik van, want het bestaat uit weerstand. Je kunt er niet van afkomen, van de informatie. Want het is wat je zelf bent. Als jij omhoog springt, dan gaat je hoofd mee omhoog. Dan kun je niet zeggen, ik laat mijn hoofd achter. Dus de inhoud gaat ook mee. En het negatieve blijft jou vasthouden in je afgescheiden toestand. Het zijn plaatjes en verhaaltjes. En daar moet je gewoon niet meer op letten. Dat zware, dat kwade van je afhouden. Dat is zelfbescherming. En daar heb je recht op. Het is het beste wat je kan doen. Je echt zelf beschermen door niet mee te gaan in je eigen verhalen. Je beloont jezelf door dat op te geven. Kijk niet naar het negatieve in de wereld. Het kwaad. Dat lijkt egoïstisch. Maar dan bestaat het niet in je bewustzijn. En dat is dus het enige wat je zelf bent. Bewustzijn. Waarom zou je al die zooi daarin toelaten? Dat is hardnekkig. En je moet het begrijpen dat dat gebeurt. Word je in meegespoeld, gehersenspoeld. Terwijl je alleen maar informatie bent. En als je dus niks meer weet, dan heb je je eigen zelf bereikt. Dan heb je je ik-plekje opgegeven. Dan ben je de bron, dan ben je het zelf van alles wat daarin voorkomt. Maar daar hoef je helemaal niet mee bezig te zijn, want dat zijn inderdaad verhaaltjes in jouw bewuste zijn. Als je je voorstelt dat er een hond is, dan kun je de hond voor je in beeld zien. Dan zie je de vacht, de ogen, de oren, de poten, de staart. Je ziet gewoon de hond. Terwijl die er helemaal niet is. En zo ben jij zelf zichtbaar voor datgene, dat grote bewustzijn, consciousness, wat jou ziet. Jij bent ook maar een onderdeel, net als de hond die je je voorstelt, word jij voorgesteld door dat gigantische bewustzijn. Dat lege, ruime bewustzijn. Dat maakt een plaatje en jij bent dat plaatje. En dat plaatje, dat verhaaltje maakt van alles mee. En dan ga je ineens, bam, ik ben dat. Je gaat het je toe-eigenen. Daar kun je ook helemaal niet meer uit. Omdat je erin gegroeid bent. Maar je kunt wel naar dat bewustzijn terug kijken naar wat er daar gebeurt met dit. Tja, het is een droom, want 's nachts in de diepe slaap is alles weg. Dan is het bewustzijn gewoon stil. En die stilte is eigenlijk wat je bent. Er zijn geen problemen in dit moment. Omdat in dit moment wordt niet gedacht. Worden ze niet bedacht. En ze komen dus niet bij je op. Want jij bent op een grotere hoogte. Jouw bewustzijn is te hoog voor die lagere hoedanigheden. Je bestaat als de vrije lucht en niet als die wolken die daarin drijven. Of oorlog of onweer maken of flitsen.
De lucht is niet beschadigd daardoor. En zo ben jij zelf ononderbroken realiteit. En jij wordt daarin gezien. Het is ook helemaal niet eens interessant. Op een gegeven moment heb je het allemaal gehad. Want alles wat je ziet is alleen maar een onderdeel van de informatie. En als je op een hoger niveau bent, dan ben je zelf ook die informatie. Hoe ontstaat eigenlijk het woord of het spreken of het denken? Nou, vanuit het absolute, abstracte weten, het besef, het zijn, komt het ik ben, het ego komt daaruit. En vanuit het ego komt er een denkwereld, zoals je de hond voorstelt die er niet is, komt daar ook een denkwereld die wel ervaren wordt, maar gewoon als een verhaal. Het is niet echt, maar het lijkt echt. En dat wordt gemanifesteerd, zeg maar. En vanuit die gedachten komen woorden. Die gedachten laten woorden opkomen. Dus er is abstract, absoluut zijn. Kennis. En daaruit komt het ego. Vanuit het ego komen gedachten. En vanuit gedachten komen woorden. Woorden komen van na de originele bron. En als woorden al zo'n enorm effect hebben, bedenk dan hoeveel krachtiger die innerlijke stilte is op die hoogte. Hoe enorme impact dat moet hebben als je je richt op stilte. Woorden komen uit stilte en woorden hebben zo'n invloed. Wat moet stilte dan niet van enorme gewelddadigheid te ervaren hebben. En daar zijn geen problemen, daar is puur geluk. Zei hij.